Berenbotje ging uitvaren met zijn bootje naar Zuid-Laren. De weg was recht, de weg was krom, nooit kwam Berenbotje weer om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, waar is Berenbotje gebleven? Hij is niet hier, hij is niet daar, hij is naar Amerika. En ik wil op de canapé met hele vuile schoenen. Ik wil altijd gullen nee. En ik wil met de melkman mee en dan het paardje doen. Dat is alles wat ik wil. En als ze kwaad zijn zeg ik Bill. Ik wil niet meer, ik wil niet meer. Ik wil geen handje geven. Ik wil niet zeggen elke keer wel mevrouw, jawel meneer. Nee, nooit meer in mijn leven. Ik hou mijn handen op mijn rug en ik zeg lekker niks meer terug. En dan heel hard stampen in een plas met mijn tong insteken en morsen op mijn nieuwe jas. Ik wil overmorgen pas weer met 2 woorden spreken. Ik wil alles wat niet mag. De hele dag, de hele dag. Voltaire had pokken, maar genas zichzelf door onder andere te drinken 120 limonade. Dat is poëzie. Ik wil geen vieze havermout. Ik wil geen tandjes poetsen. Ik wil lekker knoeien met het zout. Ik wil niet aardig zijn, maar stout. Ik wil en van de lenen roetsen en schipbrook spelen in de tel. En ik wil spugen op het zeil. Ik ging naar Arnhem om de brug te zien. Poëzie is een daad van bevestiging. Ik bevestig dat ik leef. Dat ik niet alleen leef. Ik zag de nieuwe brug. 2 overzijden die elkaar vroeger schenen te vermijden, worden weer buren. Poëzie is een toekomst. Denken aan volgende week. Aan een ander land. Aan als je oud bent. 1 minuut of 10 lag ik daar in het gras, mijn thee gedronken, mijn hoofd vol landschap wijd. En zei: laat mij daar midden uit de oneindigheid een stem vernemen dat mijn oren klonken. Poëzie is een daad van bevestiging. Ik bevestig dat ik leef. Dat ik niet alleen leef. Poëzie is een toekomst. Denken aan volgende week. Aan een ander land. Aan als je oud bent. Mijn hoofd vol van het landschap wijd en zijd. Laat mij daar midden uit de oneindigheid een stem vernemen dat mijn oren klonken. Ten slotte wint de dood, jazeker. Maar dood is slechts de stilte in de zaal. Zij was alleen aan het dek. Zij stond bij het roer. En wat zij zong hoorde ik dat psalmen waren. O, dacht ik, o, dat daar mijn moeder voer. Prijs God, zong zij. Zijn hand zal u bewaren. Het was een vrouw. Het schip dat zij bevoer kwam langzaam stroomaf door de brug gevaren. Ze was alleen aan dek, stond bij het roer. Of neem de branding, stuk geslagen. Op de rotsen is zij niet werkelijk verslagen, maar neemt zich daarin in poëzie. Elk woord dat wordt geschreven is een aanslag op de ouderdom, nadat het laatste woord geklonken heeft. De dood is een ontroering. Poëzie is mijn adem. Beweeg mijn voeten, aarzel het soms, over de aarde die daarom vraagt.